Barsterhim wordt op 1 januari 2014 opheven. De gemeente wordt dan verdeeld door 4 gemeenten: Ljouwert, Heerenveen, Zuidwest-Friesland en Skarstelaan. De 4 belutsen gemeenten gaan ook concrete afspraken maken over de boelskiering. Nou, we hebben met de herindelingspartners afgesproken dat de voorzieningen zoals die nu zijn in Barsterhim, en dan heb je het met name over scholen en dat soort zaken, in stand worden gehouden. Maar uiteraard wel, en dat kunt u zich voorstellen, straks afgestemd op de verdeling zoals dat ook in de nieuwe gemeenten is. Barsterhim zit nog heel tijd onder curatele. De vraag is of de 4 gemeenten de financiële tekwatten oornemen. Zelf hebben wij de financiële zaken vanaf 2010 inmiddels weer op orde. Onze begrotingen sluiten weer. En zo worden wij dus in 2014, als de herindeling doorgaat, wordt de achterstand grotendeels door het Rijk gecompenseerd. Wij hebben de zaken op orde en dan komen dus gezonde delen naar de nieuwe gemeente toe. Op 22 november stemmen alle 4 gemeenteraden over het vaststel.